Hallo, wil je eens vertellen hoe het hier gaat bij het redactielokaal? Gekkenhuis, heksenhuis zou ik maar zeggen. Vind je het leuk? Is het anders dan een computer? Ja, En wat is er heel erg anders aan dan? typen. Ja, het is in één keer heel druk en alle keer ben en dan, elke typemachine had zijn eigen typelzinnigheden. Dus dan doet hij het ineens net meer en waarom net en hoe zit dat dan? En tegelijk ben er alweer 20 oren die het op de typemachine willen. Maar het grappige is dat deze generatie, die weet dat gewoon niet eens meer. Die weten niet meer hoe ze de typemachine terug moeten doen en hoe ze een volgende regel moeten doen. En ik zie dat en denk ik, jij weet het inmiddels wel. Ik weet het inmiddels ook. Heel goed, heel goed. En er zijn ook iets tureluurs van en ik ben bang dat ik overal eens ga. Dat is gezegd, maar het valt ook wel wat mee. Het valt inderdaad wel mee, ja. Valt daar. Dus, Hey, en als je dan een foutje had gemaakt, dan kon je niet even delete doen. Nee, dan had je hem er al staan. En leuke verhalen gehoord al? ja, maar het gaat al zo snel, dat komt vannacht in mijn dromen wel op. Binnen in de beuk hebben we 3 beamers gebouwd en er is een video te zien, een videomapping, dus op elk vlakje is iets anders te zien. En eigenlijk ga je met ons mee achter in de laadbak op reis naar Tallinn op zoek naar die Europese droom. Wij willen gewoon mensen even laten nadenken over wat Europa voor ze betekent.